maar dit is echt lekker. Een half uur lang en nadee! The Boom Room.
Jij zit er lekker in, hoor. Via de Slam app lekker bank hangen met Herman. Jammer dat Herman zich heeft bescheten. Shit happens. Herman heeft zijn broek volgescheten op de Boomroom. Nou, daar houden we van. Af en toe laat ik het ook gewoon lopen, hoor. Lekker. Partij urine hier. Oh. En we gaan keihard hier. Jij ook rompen. Veel plezier. Groetjes, Stef. Leuk. En Lucas stuurt te vet Slam. Lekker zo doorgaan. Geen probleem. Je berichten komen ook in beeld, hè? Hoe leuk is dat? Check het maar even, slam.nl en de Boomroom op Facebook. Daar staan livestreams met beeld. Dat we echt staan te draaien zonder de sync-knop erop. Zoals het hoort. De Boomroom. Another.
wanna know whose dick is this. Dat je een beetje intiem wilt zijn vanavond. En niet met een jongen en een meisje. Nee, met je speakers. Gewoon keihard je speakers neuken. Het is de Boom Room. Deep House, Techno en Tech House. Op zaterdagavond. Met een speciale editie rondom het Amsterdam Dance Event. De heren van Another die staan te knallen. En dat zijn ook gelijk de laatste Nederlandse DJ's die je hoort. Want het is het 12 van 1 vanavond nog Christian Smith. Leighton Giordani, natuurlijk staat die in de file als het goed is om 11 uur. En nieuwe geluiden van Beck BAC, toffe chick, goede muziek. Je hoort het vanavond bij Slam in de Boom Room. Thank you.
afgelopen half uur in de Boom Room en Nader. Ik maakte net de suggestie aan onze luisteraars dat ik een beetje zin krijg om mijn speakers te neuken als ik dit hoor. Dat is een goed compliment. Niemand houdt je tegen. Ja, de heren van de technische dienst. Want ik stond hier al af te schroeven om mijn basgat vol te pompen met sperma. Maar het is allemaal gehuurd. En ik doe dat lekker met je eigen speakers. Wacht maar tot je thuis bent dan. Ja, zeker. Nou, ik krijg hem te pakken. Ik zet maandag deze set weer op, want ook deze set, alle sets van de Amsterdam Dance Event editie van de Boom Room staan maandag weer op Soundcloud en op Mixcloud en op iTunes en weet ik veel. Wil je hem op cassette? Dat zou leuk zijn. Hey, dat zou leuk zijn. Ja, ik heb geen spelen meer. TDK-bandjes van de Boom Room. Niks tapes. Fucking chill. Jullie hebben een mooie tijd tegemoet. November spelen jullie in de Egg, volgens mij, hè? Klopt, ja. Inderdaad. Maar dat is toch een plek wat... Is het bucketlist of hebben jullie er al eens gespeeld? Is het de derde of vierde keer dat we staan. Maar dan weet je dus wat je daar kan verwachten. Vertel eens even, Club Egg in Londen. Dat is niet normaal, gewoon die Britten zijn helemaal gestoord. Ja. Dat ten eerste, die weten wel echt hoe ze een feestje kunnen bouwen. En daarnaast, die club op zich is gewoon ook echt niet normaal. Gewoon CO2 in de main room. En gewoon mensen die gewoon losgaan. En ja, het kan niet anders dan helemaal losgaan. Dus dat gaat sowieso heel tof worden. Vanavond om een uurtje of 1, verknipt ADE special. Daar zullen jullie spelen. Amsterdamse studio's, toch? Amsterdam Studios? Ja, Amsterdam Studios. Wauw. Kom je ook? Nee. Nou, ik zeg tegen iedereen structureel nee. Omdat ik wil als de Boom Room om 1 uur is afgelopen. En we hebben alles gehad, ook Christian Smith. Wil ik eens even kijken wat er nou allemaal is gebeurd vanavond. En dan ga ik bier zuipen. En dan kijk ik wel waar ik een Ubertje naartoe neem. Maar hij staat op de lijst. Dus verknipt is fucking gezellig. Ja, sowieso. Ja, dat gaat ook los. Another, dank jullie wel, jongens. Jij bedankt. Jij heel erg bedankt.